Het is vandaag dinsdag 6 november. Wij zijn bijeen hier in de Sociëteit de Witte voor de 35e bijeenkomst van de Tilburg Universal Society. Dus het is ons 10-jarig jubileum met twee eminente sprekers. De eerste spreker is de minister-president Mark Rutte. Die zal de aftrap doen en die zal reflecteren op het premierschap. Vervolgens komt er een co-referaat door professor Corien Prins. Corien Prins is niet alleen hoogleraar recht en informatisering aan Tilburg University, maar is ook voorzitter van de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid. En die zal weer reflecteren op de reflectie van de premier. En vervolgens zullen wij natuurlijk onder de Chattermouse Rules weer de bekende vragenronde en discussieronde hebben. De kernboodschap van mijn verhaal is dat ik reflecteer op niet alleen het premierschap van Mark Rutte, maar ook het ministerie, het departement waar hij verantwoordelijk voor is. Vanuit dat departement ook de rol van de WER in relatie tot het regeringsbeleid dat Rutte vorm en inhoud geeft. Vandaag vieren we het 10-jarig bestaan van de Tilburg University Society met een hele bijzondere gast, de minister-president Mark Rutte. Bij deze bijeenkomsten is altijd een hele bijzondere combinatie van een wetenschapper van Tilburg University over een actueel onderwerp en dan een co-referaat van iemand uit de praktijk. Nou, vandaag is dat dan de minister-president over het premierschap en een co-referaat van Corien Prins. 10 jaar lang een hele bijzondere formule in Sociëteit de Witte in Den Haag. Eigenlijk de footprint, de voetafdruk van Tilburgse Universiteit in Den Haag. En we zien heel erg uit naar deze prachtige avond.